te weten hoeveel successierechten er verschuldigd zijn op de nalatenschap van een overledene, moet er een aangifte van nalatenschap ingediend worden. Die bestaat uit twee delen. Daarin wordt opgesomd wat de persoon bezat op het moment van zijn overleden en ook welke schulden die had. Die schulden, dat is het passief van de nalatenschap. Dat passief bestaat uit twee delen. Je hebt de schulden, de vaststaande schulden, op het moment van het overlijden. Bijvoorbeeld facturen die nog niet betaald werden. Bijvoorbeeld belastingen die nog niet ingecoherd werden van inkomsten van voor het overlijden. Tweede passiefpost zijn de begrafeniskosten. Dat zijn alle kosten die verband houden met de begrafenis of de crematie van de overledene. Dat kunnen kosten zijn van de lijkkist, de rouwbrieven, de rouwprentjes, de rouwmaaltijd. Dat kunnen kosten zijn voor de grafzerk. Kortom, alles wat samenhangt met de begrafenis of de crematie van de overledene. Maar wat niet aanvaard wordt als passief, zijn luxe uitgaven. Bijvoorbeeld kosten voor een fotoreportage of kosten voor rouwkleding.